Een flits, van veroderlijk, licht shoot. Door de aarde als in zilveren bliksem, terwijl Isa stevig de togels vasthield van zonneschijn. Haar ogen straalden nu de wijsheid uit van duizend generaties, en de spookachtige ketenen die de paardenzielen gevangen hielden, verpulverden tot lichtgevend stof onder de transformerende kracht van een puur hart dat durfde schoonheid te zien, waar anderen alleen verlatenheid zagen. Maar om te begrijpen hoe een 12-jarig meisje erin slaagde eeuwenoude vloeken te breken en gevangen geesten te bevrijden, moeten we teruggaan naar die koude ochtend in de herfst, toen alles begon met een eenvoudig bezoek aan de paardenmarkt van dorp aan de berg. Het was een gewone zaterdag toen Isa voor zonsopgang wakker werd, haar bruine ogen sidderden van de verwachting die alleen kinderen weten te bewaren voor de kleine avonturen van het leven. Ze had 6 maanden lang elke cent gespaard, het wisselgeld van ongekochte snoepjes, ongelezen tijdschriften, kleine luxe waar ze met de stille discipline van iemand met grote dromen afstand van had gedaan. Haar moeder, Ellen, een vrouw met door het werk in de wasserij geharde handen, keek haar dochter aan met een mengeling van trots en bezorgdheid. Weet je zeker dat je al je spaargeld aan een paard wilt uitgeven, schat? Vroeg Ellen, terwijl ze de wollen sjaal om de nek van het meisje knoopte. Paarden vragen veel aandacht, en we hebben al zoveel verantwoordelijkheden. Isa knikte vastberaden. Haar bruine haar danste in de ochtendbries. Ja, mam, maar ik voel dat ik dit moet doen. Het is alsof iets me roept. De race naar dorp aan de berg duurde 40 minuten met de bus, dwars door koude velden, waar de herfst haar handtekening in amber en karmijn had gezet. Isa drukte haar gezicht tegen het beslagen raam en keek naar de landschappen die voorbijtrokken, als pagina's uit een prentenboek. Haar vriendinnen Roos en Fleur, kletsbazen over de paarden die ze hoopten te vinden, beschreven majestueuze dieren, met zedezachte manen, en een trotse houding. Ik weet dat ik een volbloed Arabier kies, verklaarde Roos, haar blonde haar rechtzetten. Mijn vader heeft gezegd dat hij bijdraagt als ik een goede keuze maak. Fleur lachte, haar benen zwaaiend op de stoel. Ik wil een paard dat tam maar elegant is. Iets dat uit een sprookje leek te komen. Isa glimlachte, maar bleef stil. Haar dromen waren eenvoudiger en tegelijk dieper. Ze zocht geen elegantie of stamboom. Ze zocht een connectie, die onverklaarbare vonk die ontstaat wanneer 2 zielen elkaar herkennen over soorten heen. De paardenmarkt van dorp aan de berg was een spektakel van kleuren, geluiden en keuren. Tientallen glanzende dieren stonden tentoongesteld in boksen versierd, met gekleurde linten en gouden platen, waarop indrukwekkende stambomen stonden vermeld. Mannen met leren hoeden en blinkende laarzen liepen tussen de kopers, hun stemmen weergalmden beloften van snelheid, uithoudingsvermogen en schoonheid. Roos en Fleur werden onmiddellijk aangetrokken door een groep Arabische merries, waarvan de manen wogen als zeden in de wind. Isa volgde hen, maar haar ogen dwaalden onrustig rond, alsof ze iets zochten dat ze nog niet kon definiëren. Toen werd haar blik gevangen door een aanblik die haar hart deed overslaan. Aan het eind van de markt, bijna verborgen achter een rij roestige tractoren, stond een dier dat leek te zijn vergeten door de tijd. Het was een merrie van gemiddelde grootte, maar zo mager dat haar ribben duidelijk zichtbaar waren onder haar dof gekleurde huid. Haar vacht, die vroeger waarschijnlijk bruin was geweest, leek nu verbleekt en dun. Maar het waren haar ogen. Ah, haar ogen, die Isa hypnotiseerden. Groot, donker en diep, ze droegen een oude droefheid, maar ook een onverzettelijke waardigheid, alsof ze geheimen uit verre tijden bewaarden. Zien jullie die merrie? Fluisterde Isa tegen haar vriendinnen, die naderbij kwamen en onmiddellijk een gezicht van afkeuring trokken. Wauw, Isa, die arme schat lijkt wel een skelet. Lachte Roos, zonder kwade bedoelingen. Kijk hoe mager ze is, ze moet wel ziek zijn. Fleur knikte, haar hoofd schuddend. Die wil je toch niet, er zijn zoveel mooie paarden hier. Maar Isa hoorde haar vriendinnen niet meer. Ze voelde zich aangetrokken door een onzichtbare kracht, alsof die verwaarloosde merrie precies was, wat ze zonder het te weten had gezocht. Ze naderde langzaam, en het dier hefte haar hoofd op, haar vastkijkend,
met een blik die haar ziel leek te doorboren. Hallo mooie, mompelde Isa, haar hand uitstrekkend. De Merrie rookte voorzichtig aan haar vingers, en het meisje voelde een rilling over haar rug lopen, niet van angst maar van diepe herkenning. Een gedrongen man wiens gezicht gedeeltelijk bedekt was door de rand van een versleten hoed, naderde haar. Zijn kleren waren eenvoudig, maar schoon, en zijn ogen hadden de vermoeide uitdrukking van iemand die veel teleurstellingen had meegemaakt. Geïnteresseerd in schaduw, vroeg hij met een heese maar vriendelijke stem. Schaduw, herhaalde Isa, het dier over de snout aaiende. Zo noem ik haar. Niemand wilde ooit haar echte naam weten. De man zuchtte, zijn hoed afzettend en grees haar onthullend. Het is een goed paard, weet je, maar nou ja, zoals je kunt zien, heeft ze moeilijke tijden meegemaakt. Isa bestudeerde zijn gezicht en bespeurde oprechte genegenheid in zijn uitdrukking toen hij naar de Merrie keek. Hoeveel vraagt u ervoor? De man aarzelde, alsof hij het dier niet wilde laten gaan. Kijk meisje, ik zal eerlijk tegen je zijn. Iedereen die hier komt wil de mooie paarden, die status geven. Deze hier, niemand geeft er meer dan €50 voor, als ze al zoveel geven. €50, dat was precies het bedrag dat Isa had gespaard. Toeval? Ze geloofde niet in toeval. Ik neem haar, zei ze zonder aarzeling. De man fronste zijn wenkbrauwen. Weet je het zeker? Ze zal speciale zorg nodig hebben, extra voeding, het is niet hetzelfde als een paard in goede conditie kopen. Ja zeker, zei Isa, terwijl ze het krekelige geld uit haar zak haalde. Hoe heet u eigenlijk? De verkoper keek verrast op bij de vraag. Weet je, het is grappig dat je dat vraagt. Hij naderde de Merrie en aaide haar nek. De naam die op haar papieren staat is Luminaris. Dat betekent degene die licht brengt in het Latijn. Luminaris. De naam echoode in Isa's gedachten als een bekende melodie. Maar ze had al besloten, het zou zonneschijn worden, zoals de mysterieuze bloem die haar oma haar ooit had laten zien, die alleen bij middernacht bloeide en een duistere betoverende schoonheid bezat. De transacties werden snel afgehandeld. De man die zichzelf voorstelde als Joachim, hielp het paard in de laadbak van een bestelauto te laden, die Isa's buurman had uitgeleend. Gedurende de hele weg terug naar huis hield het meisje haar hand op de flank van het dier, voelend hoe haar hart in een opmerkelijk gelijk tempo klopte als het haar. De kleine boerderij van het gezin lag aan de rand van dorp aan de berg, een bescheiden stuk grond met een eenvoudig houten huis. Een schuur die betere tijden had gekend, en een weide omheind met prikkeldraad. Ellen wachtte op de veranda, haar handen droogde ze aan haar skort, en haar gezicht trok samen van bezorgdheid, toen ze de staat van het paard zag. O God, Isa, wat heb je gedaan, mompelde ze, naderbij komend. Dat arme beest is mager als een laat. Ik weet het, mama, maar ik zal goed voor haar zorgen. Ik zal haar weer sterk en mooi maken. Isa leidde zonneschijn naar de kleine geïmproviseerde stal in de schuur. Ze heeft alleen maar liefde en verzorging nodig. Ellen observeerde de vastberadenheid in de ogen van haar dochter en zuchtte. Ze kende die koppige uitdrukking goed. Het was dezelfde die ze zelf had wanneer ze besloot dat iets de moeite waard was om voor te vechten. Goed, maar jij bent verantwoordelijk voor alles, begrepen? Eten, schoonmaken, dierenartsbezoek, alles. De weken erna wijde Isa elk vrij moment aan de verzorging van zonneschijn. Ze stond voor dag en dauw op om het speciale voer te bereiden dat ze in de schoolbibliotheek had opgezocht, borstelde geduldig de dof geworden wacht, en sprak met het paard alsof het elk woord kon begrijpen. En misschien kon het dat wel, want zonneschijn leek niet alleen fysiek te reageren op de verzorging, aankomende en haar glanzende wacht terugkrijgende, maar ook emotioneel, een groeiend vertrouwen in het meisje ontwikkelende. Het was op een van die middagjes routineuze verzorging dat Isa een intrigerende ontdekking deed. Terwijl ze het oude zadel aanpaste dat bij zonneschijn hoorde, een versleten maar nog steeds functioneel stuk leer, voelden haar vingers iets ongewoons,
Onder de zadel zitting discreet in het leer genaaid, zat een klein zakje dat ze nog nooit eerder had opgemerkt. Met een bonzend hart opende Isa het zakje voorzichtig. Binnenin, beschermd door een stuk vergeeld zijde, zat een brief. Het papier was oud met rafelige randen, en een verkleuring die sprak van decennia, misschien wel eeuwen. Het handschrift was elegant, maar haastig, alsof het onder intense emotionele druk was geschreven. Als u dit leest, mijn lieve redster, begon de brief. Weet dan dat dit paard het bloed van een voorouderlijke lijn in haar aderen draagt. Ik werd gedwongen haar lot te verbergen uit vrees dat de bende scheiduhandelaren haar aan de zielenrover zou verkopen. Isa las en herlas die eerste zin, probeerde de vreemde woorden te verwerken. Scheiduhandelaren, zielenrover, het leek uit een duister sprookje te komen, maar er zat iets in de taal in de schijnbare urgentie van het schrift, dat haar ervan weerhield, alles als fantasie af te doen. De brief ging verder. Het paard Luminaris genaamd, was getuige van pact tussen koningen en demonen onder dezelfde sterren die uw boerderij observeert. Als zij levend de dageraad haalt, bevrijd dan het zegel en lees de waarheid in de verborgen poort, waar alleen de volle maan de weg kent. Een rilling liep over Isa's rug. Hoe kon de persoon die die brief had geschreven weten van haar boerderij? En welke verborgen poort zou dat zijn? Ze kende elk hoekje van het terrein, elke boom, elke steen, of toch niet? Die nacht kon Isa niet slapen. De brief lag op haar bureau, de woorden dansten in haar gedachten als gloeiende kolen. Luminaris, dat was de echte naam van zonneschijn, en nu begon alles zin te krijgen. De manier waarop het paard haar op de markt had aangekeken, de onmiddellijke connectie die ze hadden gevoeld. Het gevoel dat die ontmoeting voorbestemd was. In de vroege ochtend, niet in staat om haar nieuwsgierigheid te weerstaan, trok Isa haar warmste jas aan en verliet ze stilletjes het huis. De maan was bijna vol, nog maar 1 of 2 dagen te gaan, voordat haar cyclus voltooid was. Ze liep over het vertrouwde terrein, maar deze keer met andere ogen, op zoek naar iets dat misschien altijd al daar was geweest, alleen wachtend om ontdekt te worden. Achter de schuur, in een gedeeltelijk door wilde wingerdstokken bedekt gebied, vond ze het. Tussen 2 oude bomen, bijna volledig verborgen door de begroeiing, stond een poort van zwart ijzer. De staven waren versierd met ingewikkelde patronen, die onder het maanlicht leken te bewegen, scheiduwen creërend, die hypnotisch dansten. Hoe had ze dat nooit eerder opgemerkt? De poort leek oud, veel ouder dan elke andere constructie op het erf. Isa naderde met eerbied, haar hand uitstrekkend om het koude metaal aan te raken. Op het moment dat haar vingers de staven raakten, liep een elektrisch gevoel door haar arm, en ze kon zweren dat ze een verwijderd gefluister hoorde, als stemmen door de wind gedragen. De poort was op slot, maar niet met een gewoon slot. In plaats daarvan was er een metalen plaat met gegraveerde symbolen, dezelfde symbolen die ze vaag op het zadel van zonneschijn had gezien, maar die nu met een zacht zilverachtig licht schitterden. Isa rende terug naar huis, pakte de brief en ging terug naar de poort. In het maanlicht leken de woorden op het papier scherper, en ze bemerkte details die ze eerder had gemist. Aan het einde van de brief stond een reeks symbolen die identiek waren aan die op de poort. Met trillende handen begon ze de symbolen in de lucht te tekenen, in de volgorde zoals aangegeven in de brief. Aanvankelijk gebeurde er niets, maar toen langzaam begon het metaal onder haar vingers te warmen, en de symbolen op de poort begonnen intenser te schitteren. Een zacht kliklak echode in de stilte van de nacht. De poort was open, aan de andere kant leidde een pad van oude stenen naar een open plek waarvan Isa er zeker van was dat die er nooit eerder was geweest. Of misschien was hij er altijd al geweest, verborgen achter het sluier van de gewone waarneming. De open plek was cirkelvormig,
omringd door bomen, waarvan de takken in elkaar waren gevlochten tot een natuurlijke koepel. In het midden stond een cirkel van stenen bedekt met symbolen, die leken op die van de poort. En daar, alsof ze al haar hele leven had verwacht, stond zonneschijn. De Merrie was uit de stal gekomen, of door een onzichtbare kracht gebracht, en stond nu in het midden van de stenen cirkel. Maar het was niet meer de zwakke, mishandelde zonneschijn, die Isa op de markt had gekocht. In het licht van de bijna volle maan leek het dier getransformeerd. Haar spieren waren gedefinieerder, haar houding fierder, en haar ogen straalden een oude en diepe intelligentie uit. Zonneschijn, fluisterde Isa, langzaam naderend. De Merrie draaide haar hoofd en keek haar aan met een expressie die bijna menselijk was in zijn emotionele diepte. Toen gebeurde er iets buitengewoons. De stenen rond de cirkel begonnen een zacht licht uit te stralen, en symbolen verschenen in de lucht, woorden vormend in een taal die Isa niet kende, maar die ze op de een of andere manier begreep. Wanneer een puur hart de Merrie leed over het vergeten pad, las ze hardop voor. De woorden stroomden vanzelf van haar lippen. Zal de sluier tussen deze wereld en het rijk der schaduwen dunner worden. Bereid je voor om te confronteren wat in de duisternis is gegroeid en haar te redden van een lot verzegeld door de ketenen van angst. Terwijl ze sprak, verschenen er meer symbolen, een verhaal vertellend, dat zich ontrolde als een voorouderlijke perkamentrol. Isa zag beelden van verre tijden, toen paarden zoals zonneschijn dienden als bewakers tussen werelden, de grens beschermend tussen de fysieke realiteit en de spirituele rijken. Ze zag hoe deze speciale wezens door de eeuwen heen werden bejaagd, gevangen gezet door degenen die hun kracht wilden gebruiken voor duistere doeleinden. Zonneschijn, luminaris, was een van de laatsten van haar afstamming, en ze was tientallen jaren gevangen gehouden, haar levenskracht langzaam afgeput, totdat iemand met een puur hart haar zou vinden en bevrijden. De verhalen die je hier hebt gevolgd, zijn slechts het begin van een reis van fascinerende ontdekkingen over verborgen werelden. Als je deze buitengewone verhalen wilt blijven verkennen, overweeg dan je te abonneren op het kanaal om de volgende verslagen niet te missen, die nog meer mysteries zullen onthullen zoals deze. De waarheid was zowel mooi als vreselijk. Generaties lang hadden schaduwhandelaren, wezens die bestonden op de grens tussen het fysieke en het spirituele, de voorouderlijke Merries bejaagd en gevangen gezet, ze gebruikend als ankers om portalen tussen de werelden open te houden. Deze portalen stelden duistere entiteiten in staat de fysieke wereld te beïnvloeden, zich voedend met de angst, wanhoop en hebzucht van de mens. Maar er was een oude profetie die sprak over een kind met een puur hart, dat de laatste van de bewaker Merrie zou vinden en bevrijden, het evenwicht tussen de werelden herstellend en de portalen die deze verderfelijke invloed mogelijk maakten voor altijd sluitend. Zonneschijn was de laatste die vertrok. Ze naderde Isa en keek diep in haar ogen, en het meisje zag daarin niet alleen dankbaarheid, maar ook een soort overdracht van verantwoordelijkheid. Je zult voor ze blijven zorgen, toch? Vroeg Isa, hoewel ze wist dat zonneschijn niet met woorden kon antwoorden. Maar de Merrie knikte op een manier die duidelijk een bevestiging was. Toen begon ook zij op te lossen in licht, maar in tegenstelling tot de anderen, bleef een deel van dat licht achter, condenseerde tot een kleine kristallen steen die zachtjes in Isa's handen viel. Het meisje bevond zich terug in de bosrand achter haar huis, maar nu wist ze dat de poort altijd daar zou blijven,
onzichtbaar voor gewone ogen, maar altijd bereikbaar wanneer het nodig was om andere mystieke wezens te beschermen die hulp nodig zouden kunnen hebben. Het kristal in haar handen pulseerde met een zacht en warm licht. Op de een of andere manier wist ze dat het een fragment was van zonneschijns essentie, een blijvende herinnering aan de Merrie die haar leven voor altijd had veranderd. Meer dan dat, het was een symbool van haar nieuwe verantwoordelijkheid als beschermvrouw van de grens tussen werelden. Waarom heb je me hier nooit over verteld? Omdat sommige ontdekkingen zelf gedaan moeten worden op het juiste moment door de juiste persoon. Ellen kuste het voorhoofd van haar dochter. Bovendien, ik wist niet zeker of de verhalen waar waren, totdat jij zonneschijn mee naar huis nam en ik zag hoe jullie tweeën verbonden waren. Isa toonde het kristal aan haar moeder, die het met eerbied vasthield. Het is mooi, murmelde Ellen, en ik kan goedheid voelen, vrede. Het is een stukje van zonneschijn, legde Isa uit, zodat ik nooit zal vergeten wat ik geleerd heb. En wat heb je geleerd? Isa dacht even na, ordenend haar gedachten over alles wat ze had meegemaakt. Ik heb geleerd dat soms de belangrijkste dingen die zijn die er op het eerste gezicht het minst waardevol uitzien. Ik heb geleerd dat ware moed niet is om geen angst te hebben, maar om te doen wat juist is, zelfs wanneer je bang bent. En ik heb geleerd dat liefde een kracht heeft die veel verder gaat dan wij ons kunnen voorstellen. Ellen knikte, tranen glinsterden in haar ogen. Je oma zou erg trots op je zijn. In de dagen die volgden, keerde Isa's leven terug naar een schijn van normaliteit, maar ze wist dat niets echt hetzelfde zou zijn. De stal in de schuur bleef leeg, maar ze kon de troostende aanwezigheid van zonneschijn voelen telkens wanneer ze er langs liep. En telkens wanneer ze naar het kristal keek, dat ze nu aan een koordje om haar nek droeg, kon ze de verre echo van galopperende hoeven horen. Op school vroegen haar klasgenoten wat er met haar paard gebeurd was. Isa zei gewoon dat zonneschijn een betere plek had gevonden om te leven, wat op een bepaalde manier de meest pure waarheid was. Roos en Fleur merkten een verandering op bij hun vriendin. Er was een nieuwe sereniteit in Isa, een stille zelfverzekerdheid die er voorheen niet was. Wanneer andere leerlingen nare opmerkingen maakten over haar eenvoudige kleren of haar bescheiden spaargeld, glimlachte ze gewoon en liep verder. Alsof ze iets wist wat zij niet wisten, en dat wist ze. Ze wist dat de echte waarde van een persoon niet lag in zijn uiterlijk of in zijn bezittingen, maar in het vermogen om schoonheid te zien, waar anderen alleen imperfectie zagen, om liefde te bieden, waar anderen onverschilligheid boden. Een paar weken later liep Isa door de stad, toen ze een bekende scène zag. Voor de dierenwinkel stond een kooi met een oude kreupele hond, die niemand wilde adopteren. Zijn vacht was grijs, zijn oren hingen triest naar beneden, en zijn ogen droegen dezelfde uitdrukking van gekwetste waardigheid die ze bij zonneschijn had gezien. Zonder aarzeling ging ze de winkel binnen. Hoeveel kost die hond? Vroeg ze aan de verkoper. De jongeman keek verbaasd op. Die oude, afgedankte hond keek, eerlijk gezegd, we dachten erover om, nou, niemand wil hem al maanden. Ik wel, zei Isa eenvoudig. Hoeveel? Je mag hem gratis meenemen, zei de verkoper, duidelijk opgelucht. Je doet ons een plezier. Isa wist dat ze een plezier deed voor iemand veel belangrijker dan de dierenwinkel. Toen ze de hond naar huis droeg, een bastaardhondje dat ze moed besloot te noemen,
voelde ze het kristal van zonneschijn tegen haar borst warmen, haar keuze goedkeurend. Ellen ontving het nieuwe gezinslid met dezelfde berustende en liefdevolle glimlach die ze zonneschijn had gegeven. Ik neem aan dat ons huis een toevluchtsoord voor gekwetste zielen aan het worden is, zei ze, maar haar woorden drukten trots uit, geen klagen. Daar zijn huizen voor, antwoordde Isa, moed aaiende, die zich al in haar armen had genesteld, alsof hij er altijd al had toebehoord. Om plaatsen te zijn waar iedereen welkom is, voor al diegenen die het meest nodig hebben. In de loop van de maanden vonden andere schepsels de weg naar de kleine boerderij. Een driepoten kat, die Isa had gevonden, verlaten langs de weg. Een gezin van weeskonijnen dat verzorging nodig had, totdat ze groot genoeg waren om alleen in de natuur te overleven. Elke nieuwe redding bracht zijn eigen les, zijn eigen kans op groei. De lokale gemeenschap begon het te merken. Buren die Isa en Ellen nauwelijks kenden, begonnen te verschijnen, soms met gewonde dieren, soms alleen om hulp aan te bieden. De bescheiden boerderij werd bekend als een plek van genezing en tweede kansen. De heer Jansen, de man die zonneschijn aan Isa had verkocht, verscheen op een dag met tranen in zijn ogen en een jong veulen in zijn armen. Ik vond dit kleine beestje verlaten langs de weg, zei hij. Zijn moeder stierf bij de geboorte en de eigenaar wilde zich niet bezighouden met speciale zorg. Ik dacht dat jij misschien wel wist wat te doen. Isa ontving het veulen, een klein en zwak mannetje met grote, angstige ogen, en voelde meteen de vertrouwde connectie. Hoe wist je dat ik voor hem zal zorgen? De heer Jansen glimlachte. Nadat je Zadel zonneschijn had meegenomen, begon ik op te letten. Ik zag hoe je voor haar zorgde. Ik hoorde over alle andere dieren die hier terecht kwamen. Nou, soms op de markt, zweer ik, dat ik een mooie Merrie over de velden zie galopperen in de nacht. Een Merrie die er precies uitziet als zonneschijn eruit zou zien als ze gezond en vrij was. Isa glimlachte en raakte het kristal onder haar blouse aan. Misschien is ze nog steeds hier, alleen op een andere manier. Het veulen, dat ze hoop noemde, werd het meest uitdagende project tot nu toe. Hij had elke 2 uur voeding nodig, constante medische zorg en belangrijker nog, het soort geduldige liefde dat een angstig schepsel leert om opnieuw te vertrouwen. Maar Isa had geleerd dat geduldig liefhebben haar specialiteit was. Tijdens de lange nachten dat ze voor hoop zorgde, voelde ze zich soms niet alleen. Er was een geruststellende aanwezigheid in de stal, een warmte die van geen enkele fysieke bron kwam. Bij meer dan 1 gelegenheid werd ze wakker en vond ze het veulen vredig slapend, alsof iemand er voor hem had gezorgd. Terwijl zij rustte, naarmate hoop groeide en sterker werd, besefte Isa dat hij iets bijzonders had. Niet de mystieke krachten van zonneschijn, maar een natuurlijke vriendelijkheid die andere gewonde dieren aantrok. Het was alsof hij pijn kon voelen en troost kon bieden door simpelweg aanwezig te zijn. Hij zal een genezer worden, zei Ellen op een middag, terwijl ze hoop observeerde, die met een gewond vogeltje omging dat ze hadden gevonden. Niet in magische zin, maar in de diepste zin. Hij zal anderen over mededogen leren. Isa knikte, begrijpend dat elk dier dat ze had gerest, niet alleen de mogelijkheid had geboden om te verzorgen, maar ook om te leren. Moed had haar over veerkracht geleerd, hoe je vrolijk kunt blijven
ondanks fysieke moeilijkheden. De driepotenkat, driepoot, had aanpassingsvermogen getoond, hoe je nieuwe manieren kunt vinden om oude dingen te doen. En nu toonde hoop haar hoe lijden, wanneer genezen met liefde, een bron van genezing voor anderen kon worden. Op haar 13e verjaardag stond Isa in de wei met hoop, toen ze iets zag dat haar hart deed overslaan. Aan de horizon, verlicht door het gouden licht van de zonsondergang, was de onmiskenbare silhouet van een Merrie te zien, die vrij galoppeerde. Voor even, slechts even, had ze kunnen zweren dat het zonneschijn was niet het zwakke en mishandelde wezen dat ze op de markt had gekocht, maar de magnifieke luminaris die ze onder de schijn had ontdekt. De Merrie stopte boven op een verre heuvel en keek in de richting van Isa. Zelfs op afstand lijken haar ogen te schitteren met dat bekende blauwachtige licht. Toen draaide ze zich om, haar manen wapperden in de wind, voordat ze aan de andere kant van de heuvel verdween. Heb je haar ook gezien? Vroeg Ellen, naderbij komend. Ja, fluisterde Isa, ze is echt vrij, niet waar? De beste bevrijdingen zijn altijd permanent, antwoordde Ellen. En de beste lessen blijven altijd bij ons. Die avond zat Isa op haar kamer met het kristal van zonneschijn in haar handen, nadenkend over alles wat er was gebeurd sinds die koude herfstochtend, toen ze besloot een Merrie te kopen die niemand anders wilde. Het verlegen meisje dat was aangeraakt door een onverklaarbare nieuwsgierigheid, was een zelfverzekerde jonge vrouw geworden, die wist dat haar missie in het leven was om te zorgen voor degenen die anderen hadden verlaten. Maar meer dan dat, ze had geleerd dat elke daad van vriendelijkheid golven creëert, die zich veel verder uitstrekken dan we kunnen zien. De dieren die ze had gerest hadden niet alleen liefdevolle huizen gevonden, ze hadden anderen in de gemeenschap geïnspireerd om met nieuwe ogen naar verlaten en behoeftige dieren te kijken. De boerderij was een centrum van mededogen geworden, een plek waar mensen niet alleen gewonde dieren brachten, maar ook hun eigen gekwetste harten. Ellen was begonnen thee en koekjes te serveren aan bezoekers, en vaak vond Isa volwassenen die met haar moeder praten over hun eigen worstelingen en in de verhalen over het redden van dieren de metaforen vonden die ze nodig hadden voor hun eigen genezingsprocessen. Dr. Jansen, de plaatselijke dierenarts, was een regelmatige bezoeker geworden die zijn diensten gratis aanbood en Isa opleidde in basisdierverzorging. Je hebt een gave, zei hij op een middag, terwijl hij haar observeerde, een verweest wolfje voeden. Het is niet alleen technische kennis, het is iets dieper. Dieren vertrouwen je instinctief. Ik denk dat het komt omdat ik begrijp hoe het voelt om verdwaald te zijn, antwoordde Isa. En als je dat begrijpt, wil je vanzelf anderen helpen zichzelf te vinden. Als de avond zich verdiepte, liep Isa naar de geheime poort achter de schuur. Hij was er nog steeds, onzichtbaar voor gewone ogen, maar zachtjes, glinsterend in het maanlicht, voor wie wist waar te kijken. Ze was er niet meer doorheen gegaan sinds de nacht dat ze de oormerries had bevrijd, maar ze wist dat ze het kon indien nodig. Het kristal om haar nek aanrakend, fluisterde ze, dank je wel, zonneschijn.
om me te leren dat we ons doel niet vinden wanneer we stoppen met zoeken. We vinden het wanneer we beginnen te leven volgens onze diepste waarden. Een zachte bries bewoog de bladeren van de bomen en droeg het verre, geruststellende geluid van vrij galopperende hoeven met zich mee. Isa glimlachte, wetende dat telkens wanneer een gewond wees. Jij zei glimlachte? Wetende dat telkens wanneer iemand voor liefde koos in plaats van onverschilligheid. Telkens wanneer een puur hart besloot schoonheid te zien waar anderen alleen imperfectie zagen, de geest van zonneschijn en van alle oormerries zou blijven galoppeerden, vrij en eeuwig, door de oneindige velden van het mogelijke. De volgende ochtend werd Isa wakker en vond een brief onder haar deur. Er stond geen afzender op, maar het handschrift was vertrouwd. Vergelijkbaar met dat van de oude brief die ze in het zadel van zonneschijn had gevonden. Deze brief was echter nieuw, geschreven op modern papier met verse inkt. Lieve bewaarder, stond er in de brief. Uw werk is niet onopgemerkt gebleven. Over de hele wereld wachten andere mystieke wezens op puur harten, zoals het uwe. Wanneer u klaar bent voor het volgende avontuur, zult u het weten. Tot die tijd, blijf doen wat u het beste doet. Verlatenheid omzetten in liefde, wanhoop in hoop en gevangenschap in vrijheid. De wereld heeft meer mensen zoals u nodig. Isa vouwde de brief zorgvuldig op en bewaarde hem samen met de originele brief, wetende dat ze op een dag, wanneer het moment rijp was, voor een andere missie geroepen zou worden. Maar voorlopig was ze precies waar ze moest zijn, thuis, omringd door wezens die een tweede kans in liefde hadden gevonden, klaar om dezelfde kans te bieden aan andere gekwetste zielen die nog moesten komen. En terwijl de zon opkwam over de gouden velden, de wereld schilderde in tinten van hernieuwde hoop, hinnikte hoop, zachtjes in de wei, rende moed vrolijk door de tuin en rekte driepelten zich tevreden uit in de zon. Elk van hen droeg een deel van de les die zonneschijn had gegeven, dat de ware schoonheid niet in uiterlijke perfectie ligt, maar in de moed om onvoorwaardelijk lief te hebben, in de kracht om voor mededogen te kiezen boven onverschilligheid, en in de wijsheid om te erkennen dat de grootste avonturen soms beginnen wanneer we besluiten met ons hart te kijken in plaats van alleen met onze ogen